Nou, Monique, Ja. wat zie je er prachtig uit. Raffen, de wilde beesten, kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje beweging. We zijn vandaag in Brouwerslokaal in Groede. Vandaag heb ik een bijzondere gasten aan mijn tafel zitten met een heel bijzonder verhaal. Want ziek zijn betekent niet dat het leven ophoudt. Zij gaat hier bij mij aan tafel een positief verhaal vertellen en daar krijgt iedereen inspiratie van. Wie zit er hier bij mij aan tafel? Mary Groosman van der Branden, uit Breskes. Mary, wat heeft jouw ziekte gebracht zodat je een andere kijk kreeg op deze wereld? Ja, weet je, als je op een gegeven moment de diagnose krijgt, mevrouw, u hebt kanker. Ja, het eerste wat je denkt is, ik ga dood. En dat brengt dan eigenlijk, zeker op jongere leeftijd, zo'n perspectief met zich mee van, joh, hoe leg je dat uit? Gewoon, het leven is eindig, wat wil ik allemaal nog doen? Je perspectief ook qua problemen worden ook gewoon anders. Tot sommige problematiek, die eerst altijd heel groot waren, die zijn maar relatief. En dat is gewoon wel heel inzichtelijk gezien kan het je heel veel rust geven. Natuurlijk ook veel onrust. Maar ook gewoon, ja, is dit nou zo erg? Nee, niet echt. Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik bewonder dat je er zo over kan praten. Maar ik ga jou even terugnemen, de periode dat jij longkanker kreeg. Hoe heb je dan die operatie ervaren? En hoe ging je familie ermee om? Ja, eigenlijk zit je op dat moment, zoals iedereen op dat moment ook tegen me zei, een echte rollercoaster. En je gaat van ziekenhuisafspraak naar scan, naar gesprek. En je wordt echt wel een beetje geleefd. En ik heb er altijd wel zo in gestaan van, nou jongens, we gaan dit gewoon eventjes doen. En de nasleep ervan had ik onderschat. Want dat zeggen ze er natuurlijk niet bij, wat de nasleep is. Maar je hebt geen keuze. Nee. Als je een gezin hebt met 2 opgroeiende kinderen. Ja, dan kan je niet in je bed gaan liggen kniezen. Dat wou ik ook helemaal niet. Nee, ik wou alles er nog uithalen wat erin zat. Ik wou alles nog doen wat binnen me kunnen lag. En dat heb ik ook gewoon gedaan tot aan de dag van de operatie. Heb ik er alles uitgehaald wat erin zat. Dus je bent eigenlijk continu bezig geweest? Ja. Is dat en altijd op welke goed? manier Misschien ben je niet, bezig maar geweest dan? Kan Nou, je daar iets van vertellen? gewoon sociale aangelegenheden. Was er een feestje hier? Hopla, gaan we lekker naartoe. Lekker weg met vrienden. Leuke dingen doen met mijn gezin. Ja, the sky was the limit. Want ik dacht van ja, na mijn operatie kan ik het misschien niet meer. Want ik had toch wel een beetje de mindset achteraf gezien dat ik misschien die dag wel eens dood kon gaan. Dus dat heeft jou geholpen om mentaal sterk te blijven? Ja, eigenlijk wel. Klopt. Ja. En kan je nog terugkijken, het moeilijkste moment in jouw proces, kan jij dan nog herinneren? Er zijn verschillende momenten, vooral doordat je heel eenzaam bent. Omdat deze ziekte was natuurlijk ook wel van mijn man en van mijn gezin en van mijn omstanders. Maar niemand voelde wat ik voelde. Dus als bijvoorbeeld het gezin allemaal naar bed was, dan was ik 's avonds tot 1:00 of 4:00 's nachts was ik eigenlijk mijn uitvaart aan het uitstippelen. En die eenzame momenten en dat mensen dan, oh, maar je moet wel positief blijven, terwijl je voor jezelf niet altijd die positiviteit voelt. Dan denk je van ja, dan voel je onbegrip. En dat is eenzaam. Dat is heel eenzaam om daar in je eentje door te gaan. Dan denk je van, ben ik nou zo raar? Mag ik dit nu niet voelen? En dus er zijn heel veel verschillende zwaardere momenten geweest. Absoluut. Maar toch haalde je een kracht ergens vandaan om eigenlijk je eigen bedrijfje te beginnen. Ja, klopt. En verder uit te breiden. Ja, Ja, maar klopt. had je dat altijd al in jij? Creativiteit zit bij ons in de familie. Ja. En mijn moeder naaide vroeger ook al graag. Dus dat is eigenlijk een beetje zo gaandeweg is dat... als ik maar een beetje creatief kan bezig zijn en een beetje... Als ik bij de pakken neer moet gaan zitten, dan word ik helemaal niet vrolijk. Dus ja, gewoon lekker bezig blijven. Dat is wel belangrijk voor mij. En heb je dat tijdens jouw periode, heb je chemo's of bestralingen? Nee, gelukkig moest ik geen chemo's en bestralingen, doordat eigenlijk de tumor in mijn long heel beperkt zat. Het kaliber van de tumor was gelukkig zo, want het was een hele zeldzame tumor. En mensen geven vaak de reactie van, goh, heb je gerookt? Nee, ik heb gewoon de loterij gewonnen en het was gewoon een heel zeldzame tumor. Maar eigenlijk alles
is gewoon heel mooi ruim weggehaald. De lymfeklieren waren schoon. Voor de rest waren er geen andere uitzaaiingen of tumoren te vinden. Dus was er geen reden voor nabehandeling. Behalve natuurlijk het herstel van mijn operatie. Waar ik eigenlijk nog steeds wel een klein beetje mee bezig ben. Ja. Ja. En dan word je ieder jaar weer opnieuw? Half jaar. Half jaar? Voor de komende 15 jaar. Ja. 15 jaar? Ja, dus de eerste 5 jaar is het om het half jaar. En daarna wordt het verder uitgebreid. Maar ik moet minimaal 15 jaar onder controle blijven. Ja. Oké. En toch had je die kracht om weer vooruit te kijken. En om dan je zaakje te beginnen. Tuurlijk, ja. En dan het naaiatelier. Maar hoe doe je dat? Als je een moment hebt en er moet iets af voor mensen die hebben kledingstukken of wat dan ook. Waar haal je dan de energie vandaan? Sowieso goed plannen. Er zijn inderdaad mensen die zeggen, nou ik wil dat het morgen klaar is. En er zal ik alles aan doen binnen me kunnen om dat voor elkaar te krijgen. Maar ik ben ook heel duidelijk, en dat is dus ook, mijn ziekte heeft er ook voor gezorgd dat ik duidelijker mijn grenzen aangeef. Sorry, dat gaat mij niet lukken. Ik probeer ook gewoon heel duidelijk te plannen van moet het dan klaar zijn, kom dan tijdig, dan heb ik meer tijd om het af te maken. Dus mijn eigen grenzen bewaken, goed naar mijn planning kijken en niet te veel willen plannen alleen maar omdat ik eigenlijk een ander een plezier wil doen. Want mijn eigen gezondheid gaat voorop. Ja, ik moet mijn eigen grenzen bewaken, want een ander gaat het niet doen voor me. Nee. Ja. En ja, ik snap, je komt in één keer, je komt in de rollercoaster terecht, je bent ziek. Nou, dan moet je vertellen van, goh, we zijn ziek, we gaan naar de ziekenhuizen. En jij komt in één keer met het idee, ik ga voor mezelf beginnen. Hoe hebben jouw man en je kinderen daarop gereageerd? Ja, ik moet zeggen, het bedrijf had ik wel voor mijn ziek zijn, had ik dat al. Dat vond ik eigenlijk wel een beetje... Had je dan al een bedrijf? Ja, ik heb dat eigenlijk een jaar voor mijn officiële ziek worden, had ik het bedrijf al. Ik heb dat echt gedaan tot het moment dat ik geopereerd moest worden. En daarna heb ik het een paar maanden op stilgezet. Het gaf me wel ook de boost, want daarnaast beunde ik nog wel een klein beetje bij. En door mijn ziek worden had ik wel zoiets van, ja, dat wil ik, dat hoeft niet meer voor mij. En dan heb ik me echt gefocust, echt alleen op mijn atelier en dat proberen uit te breiden. Ja. En heb je iets specifieks waar jij graag maakt of naai, of maakt het niet uit? Dus kunnen alles bij jou terecht? Nou, alles, heel veel. Tegenwoordig is het heel vaak dat broeken tekort zijn, dat mouwen tekort zijn. Bijvoorbeeld een herstelling, een spijkerbroek die kapot is. Een rits van een spijkerbroek of een jas. Over het algemeen gaat dat allemaal. Het kan heel divers zijn. De ene keer kan ik met een hele dure cocktailjurk van €300 dat ik mijn schaartje erin moet zetten. En de week erop is het een simpele spijkerbroek die ik in moet korten of even moet aanpassen. Dus het kan heel divers zijn. Ja. Ik moet wel eerlijk zeggen, naaiateliers, er is schrikbaar een tekort aan. Dus ik denk dat jij op het juiste moment daarop ingesprongen bent. Klopt, had ik niet verwacht. Niet verwacht, maar er waren echt zoveel mensen die zeiden van, oh nou, hier hadden we even nood aan. En ik denk van, oh nou, en op zo'n moment dat je dan achter je machine zit, je hoort het geluid van dat naaimachientje, denk ik ook dat jouw mind heel anders is. Hoe kijk je dan op dat moment naar je gezondheid terug? Hoe doe je het verschil buiten vroeger en nu? Ja, dat vind ik wel een lastige vraag. Kijk, dat is een moeilijke vraag. Dat is een hele moeilijke vraag. Kijk, ik heb nog steeds natuurlijk minder goede momenten, want mentaal gaat dat echt allemaal niet in de koude kleren zitten. Ik ben wel over het algemeen gewoon wel dankbaar voor echt een tweede kans die ik eigenlijk heb gekregen. En voor toch de bonustijd, ik noem het toch wel bonustijd, van ja, elke keer over 2 weken moet ik weer onder de scan. En dan weet ik niet wat eruit gaat komen. Dus ik leef nu op dit moment per half jaar en ben ik gewoon wel dankbaar voor de tijd die ik heb. En daar wil ik dan wel alles uithalen wat erin zit. En ben ik blij dat ik inderdaad achter mijn naaimachientje kan zitten. Ook al is het soms nog steeds aangepast. Want ja, het is en blijft geopereerd. En daar zou ik me wel de rest van mijn leven in moeten aanpassen. Maar ik ben wel dankbaar voor de tijd die ik heb. Nou, dat vind ik iets heel moois. En jij nog een boodschap voor vrouwen die dus, of mannen, die hiermee te maken hebben om toch een klein beetje weer de
kleur, de klank in het leven terug te roepen. Heb jij daar tips voor? Dat je zegt, nou, op deze manier ging ik daarmee om. Ja, wat voor mij ontzettend helpend was, op het moment dat ik me zo eenzaam voelde, ben ik naar een lotgenotengroep gegaan met jonge vrouwen, met jonge gezinnen die kanker hadden. En dan vertelde ik mijn verhaal en die zeiden allemaal, ja mijn lieve schat, dat is toch allemaal, dat snappen we, dat is toch helemaal oké. Dus ik denk dat een tip die ik wil meegeven van het gevoel wat je hebt, het is oké dat je je zo voelt. Ook al snappen andere mensen het niet. Want een ander mens hoeft het niet te snappen. En eigenlijk is het ook maar goed als het niet snapt, want dat betekent dat ze in hetzelfde schuitje zitten. Maar ja, wat bij mij ook heel duidelijk is, van ja, ik ben gewoon heel transparant in hoe ik me voel. En als een ander dat niet begrijpt, ja, dat is van hun, dat is niet van jou. Maar het is oké om je soms echt gewoon kloten te voelen. En het is oké om soms het even niet meer te weten. Ja. Want daar ben je mens voor. Daar ben je mens voor. En dat zeg je ook heel mooi, dat je eventjes teruggaat naar jezelf, dat je jezelf bewaakt. Want ik denk, als je hiermee te maken hebt, dat je jezelf moet bewaken voor je omgeving. Want een ander gaat het niet doen. Een ander doet het niet voor je. Ja. Een ander gaat niet die grens bewaken alleen als je zelf aangeeft, nee, dit is een grens voor mij, ik voel me hier niet fijn bij. Doe het dan gewoon niet. Dus eigenlijk, als ik het in het kort allemaal formuleer, jouw ziek zijn heb jou ook veranderd qua persoon. Heel erg, ja. Heeft me heel erg veranderd. Ik ben een nagenoeg totaal andere persoon als een jaar geleden of 2 jaar geleden. Ja. En sommige mensen vinden dat moeilijk. En want je leert echt, het cliché is waar, je leert je vrienden kennen in de zwaarste tijden. Dat geloof ik. Ik ben wel over het algemeen gewoon heel blij, en ik ben nog steeds wel lerende, maar ik ben heel blij met de persoon die ik aan het worden ben. Ik probeer echt een beter mens te worden om het gewoon ook mezelf het leven te geven wat ik vind dat ik dat verdien. En ook natuurlijk mijn man en gezin erbij. Want het leven is echt te kort om bij de pakken neer te gaan zitten. Ik kan wel in mijn bed gaan liggen en denken, nou poepoe, wat ben ik zielig vandaag. Natuurlijk heb je die momenten, maar je moet ze niet laten overheersen, want dat is zonde van de tijd. Dat is wel heel mooi gezegd. Je moest ze niet laten meeslepen, je moest ze niet laten overheersen. Maar ik denk ook voor de partner die naast je staat, dat het ook niet altijd meevalt. En voor jouw kinderen. Nee, absoluut niet. Daar heb ik het ook heel vaak met hun over gehad. Van, zeker, ja, mijn man was op dat moment toch een man met, die heeft nu ook wel geleerd om zijn emoties meer te uiten. En als ik ook wel eens met hem praat van, joh, hoe was het nou voor jou, terwijl je wist dat ik in het ziekenhuis lag. Ja, dan zie je de emotie en je voelt gewoon het enige wat hij kon doen samen met de kinderen, want hij moest dan het gezin staande houden, was gewoon eigenlijk machteloos toekijken en hopen op het beste. Kijk, ik lag daar onder zeil, maar mijn man die was alsmaar aan het wachten tot hij nieuws hoorde. Nou, ik wil niet weten hoe dat moet zijn geweest voor hem. Nee, dat snap ik wel, want ja, dat is de onzekerheid waar je voor komt te staan. Absoluut. En daarom vond ik het ook zo mooi dat jij bij mij in februari kwam, voor jouw behandeling, voor oncologische huidzorg. Dat je het verhaal deed van Nicole, ik ben mijn eigen bedrijfje begonnen. En dat denk ik, ja, dat vind ik dus wel een heel bijzondere inspiratie, een andere kijk op het leven, dat mensen dus hier wat mee kunnen doen. Absoluut. En wat in mij ook geleerd is, vroeger, voor ik ziek werd, dan was het als bijvoorbeeld iemand zei van, goh, nou dat en dat concert. Dan zei ik, nou, dan moet ik eventjes over nadenken hoor, dat weet ik niet of dat mij gaat lukken. En mits mijn kunnen, zeg ik nu al snel, oh, dat doe ik wel. Is goed, prima, ik heb de centjes ervoor, ik ga mee. Minder uitstellen, want misschien komt de tijd niet. Dat heb ik ook wel heel duidelijk geleerd. Prachtig dat je dat zegt. Stel niet uit tot morgen wat geheden kunt verrichten. Hè? Zegt u nog een keer? Stel niet uit tot morgen wat geheden kunt verrichten. Ja, dat is ook zo. En carpe diem, hè? Pluk de dag. Nou, dat was voor mij natuurlijk carpe diem. Een mooie afsluiter van ons verhaal. Klopt. Van pluk de dag. En ik denk ook, ja, als je dat kan vasthouden, die positiviteit, dan denk ik ook dat je heel wat verder in herstel bent. Absoluut. Ik denk ook, ik ben ook echt wel van mening, je mag erkennen dat je pijn hebt, verdriet hebt, dat je het niet meer ziet zitten. Wat ik probeer voor mezelf is uit elke dag, ook al is het de moeilijkste dag of de rottigste dag die je hebt, om al was het maar 1 lichtpuntje te halen. Al was alleen maar dat je het eten lekker hebt klaargemaakt. Of al was alleen maar, nou, het zonnetje heb ik toch nog even een kwartiertje gezien. Nou, het was toch even fijn dat kwartiertje in de zon. Die kleine dingen in het leven kunnen het zo mooi maken. Ja, die kunnen het zeker mooi maken. Het ruisen van de wind in de bomen heb ik ook al, dat ik zoiets had van, dat is prachtig.
Maar Ja. ik vind het een heel bijzonder verhaal, Mary. En ik wil jou ook zeker bedanken voor jouw openheid. En dat je het wil delen bij ons aan tafel. En inderdaad, jij zei onze spreuk, Carpe Diem, Ja. pluk de dag, geef nooit op. En dan wens ik de kijkers heel veel inspiratie voor thuis naar ons verhaal, wat je hier aan tafel hoort van Mary. En tot de volgende keer.